Welkom allemaal, welkom bij de eerste aflevering van Vereniging voor Goede Smaak. Een podcast over populaire muziek van misschien wel de afgelopen 50 jaar. Nou, in ieder geval muziek die ik bijzonder vind. En ik, Ernst Koelman, ik heb deze vereniging opgericht ter promotie van de goede smaak en het eren van de muziekverzameling. Ik draai dus muziek uit mijn eigen platencollectie, maar ik wil het later ook gaan doen met andere gasten in mijn podcast, lijkt me leuk. Dus als je mee wilt doen met de Vereniging voor Goede Smaak, iedereen kan lid worden. Ik wil niet heel veel gaan kletsen, dus ik wil ook veel muziek gaan draaien. En die muziek wil ik een beetje op gaan delen in rubrieken. Dus ik heb een aantal rubrieken bedacht om een vast format te creëren. En de eerste rubriek die ik wil gaan doen is de top 3345. En deze rubriek is eigenlijk de kern van de podcast. Het zijn namelijk gewoon de allermooiste nummers ooit gemaakt. En nou ja, ik ken natuurlijk ook niet alles. Ik sta open voor suggesties. Maar ik bijt in ieder geval spits af met een van de mooiste nummers die ik ken van een van de beste artiesten die ik ken uit Tucson, Arizona. In Amerika, dat is Hau Gelb. En Hau Gelb is een begnadigd muzikant. Hij speelt virtueus piano, maar ook wel op een leuke manier gitaar. En hij heeft ook een echte prachtige, warme stem. En die stem die is ook heel mooi in duetten. En ik heb nogal een zwak voor duetten. Ik luister graag naar duetten. En Hau Gelb schrijft natuurlijk zijn eigen muziek. Het is wel een beetje genre muziek, country-achtig, een beetje jazzy hier en daar. Maar hij schrijft ook zijn eigen teksten en het is echt een woordkunstenaar. Eerste nummer wat ik dus wil gaan draaien in deze podcast is echt wel een bijzonder nummer. Dat heet Torque, Tango de la Tong. En het is niet geheel toevallig een duet. Het is een duet met de Deense Henriette Sennenwald van de LP The Listener. Echt een aanrader die plaat, The Listener. Probeer hem op te zoeken. Luister je naar het nummer Torque, Tango de la Tong. Ready to be shown.
heerlijk, heerlijk. Prachtig nummer, heerlijk toegankelijk nummer. En ja, veel van kenmerkende geluid van Hau Gelb komt terug in dit nummer. Het is een pianospel en het rafelrandje wat je altijd hoort met die rammelende pianosnaren. En ik kan je ook aanraden om een keer, als je Hau Gelb of Giant Sand ziet staan in de concertagenda, om zeker een keer te gaan kijken, want het is altijd weer een belevenis, vind ik, om hem live te zien. Nou, gaan we verder met de volgende rubriek. Plaat met een verhaal. En Marvin Gaye mag in deze podcast natuurlijk niet ontbreken. Het gaat natuurlijk over mijn persoonlijke favorieten. En nou, Marvin Gaye hoort daar wel bij. En er valt genoeg over zijn leven te vertellen en over zijn dood. Maar zijn meest bijzondere plaat maakte die mijns inziens naar aanleiding van zijn scheiding. Hij was getrouwd met Anna Gordy, zus van Motown-baas Berry Gordy. En om de alimentatie te kunnen betalen besloot Marvin een dubbel LP te maken voor haar. Hij legde al zijn grieven in het werk en hij liet Anna horen wat hij gemaakt had. En zij verbood het hem om de plaat uit te brengen. Maar gelukkig is dat 2 jaar later toch gebeurd, want de muziekgeschiedenis was een stuk armer geweest zonder dit absolute meesterwerk. Het nummer Anna's Song is direct aan haar gericht. Zoals eigenlijk het hele album. Het heet Heal My Dear. En het kan aan mij liggen, maar ik hoor niet echt Anna's Song, maar ik hoor This Isn't a Song. This Isn't a Song. En het is eigenlijk ook niet echt een nummer, het is meer een soort thema. Maar Marvin maakt van zijn hart geen moordkuil. En het gaat bij mij door merg en been. Dus luister van de echtscheidingsplaat. Ja, het is een echte serieuze echtscheidingsplaat waar alimentatie van betaald is. De echtscheidingsplaat Heal My Dear is dit, Marvin Gaye met Anna's Song. This is Anna's song. I'm making love all night long. Take a bath in milk and lay on your satin sheets. Laugh and smile and play a while and chocolate mint. This is Anna's song. This is Anna's song. Keep on singing all night long. Work so hard. See me make a dollar. I know I should. Just listen to the children laughing and running wild. She
can't do no wrong, 'cause this is Anna's song. Laugh and shed a tear, kiss me Anna dear. Gaan wij verder met de volgende rubriek. En dat is de rubriek Nieuw Vinyl. Lijkt me duidelijk. Nieuwe releases. Nou is deze ook alweer niet zo nieuw. Eind vorig jaar uitgebracht. En ik heb hem onlangs aangeschaft in deze prachtige roze persing. En de plaat heet Keeping Secrets Will Destroy You. En dat is een plaat van Bonnie Prince Billy. En Bonnie Prince Billy heb ik leren kennen op het Le Guess Who Festival in Utrecht. Echt een heel fijn festival van allerlei Canadese en niet-Canadese muziek. En Bonnie Prince Billy is een pseudoniem van Will Oldham. Will Oldham heeft allerlei pseudoniemen en hij speelt ook met allerlei muzikanten samen. Maar zijn pseudoniem Bonnie Prince Billy, ja, ben ik wel echt fan van. Hij tapt een beetje uit hetzelfde vaatje als Hauk Gelb, ook country muziek, denk ik. Maar hij heeft wel ook gelijk echt zijn eigen stijl. En ook vaak speelt hij duetten. Ja, dat vind ik gewoon ontzettend mooi. En hij zal vast nog wel vaker langskomen in deze podcast als het aan mij ligt. En het ligt aan mij, want ik maak deze podcast. Keeping Secrets Will Destroy You is echt een prachtige plaat. Ik vond het echt moeilijk om een liedje te kiezen. De meeste nummers zijn heel erg ingetogen. Niet echt heel pakkend. Het is ook misschien niet zo geschikt voor een podcast. En daarom heb ik gekozen voor het liedje Queens of Sorrow. Het is een beetje een. Klinkt als een speeldoosje. Het klinkt ook een beetje als een versje. En het is echt een heel schattig leuk liedje. Met een soort duister randje. Dus luister naar Bonnie Prince Billy. Van de LP Keeping Secrets Will Destroy You, het nummer Queens of Sorrow. We
We are the queens of sorrow and we are what we rehearse. We clean our conscience daily for our evils to disperse. And our dresses don't have pockets and our hands carry no purse. We know that with possession comes a curse. We aren't afraid of losing and we aren't afraid of dying. Our shoes do not have laces so we don't waste time in tying. And if we aren't incredible, it's not for want of trying. You'll only hear us giggling, never crying. We are queens of sorrow. Wear our crown, be our friend. Know that no tomorrow is the end. On and on you echo to the farthest, wildest wall. Yes, the light and dark surround us all. Of sorrow and not monarchs of joy. Why celebrate the sadness of every man and boy? Here we'll tell you privately the methods we employ. We vaccinate with hardship and destroy. Destroy the thought that sadness is a stultifying force, or that fear or madness could be a qualifying horse in the race for true fulfillment in life's wild and winding course. A light in every corner we endorse. We are queens of sorrow. Wear our crown, be our friend. Know that no tomorrow is the end. On and on you echo to the farthest, wildest wall. Yes, the light and the dark surround us all. Queens of Sorrow, echt. Leuk liedje, heel mooi. Gaan we verder met de volgende rubriek. En die rubriek heb ik genoemd plaatopgraving. Dan gaan we gewoon terug in het verleden, zoiets dergelijks. En een aanknopingspunt is de tijd waarin we leven op dit moment. Nou, tijden van oorlog kunnen we wel zeggen. En in 1982 was er ook een oorlog. Een oorlog tussen Argentinië en Groot-Brittannië. Dat waren buren, omdat Groot-Brittannië heeft voor de kust van Argentinië een paar eilanden, de Falklandeilanden. En Argentinië probeerde die in te lijven en dat lukte niet. En dat leverde toch wel een paar honderd doden op. En een nummer van de Dire Straits, Brothers in Arms. Maar het leverde nog een ander nummer op, het veel mooiere. Nummer van Elvis Costello van de plaat Punch the Clock. Het nummer Shipbuilding. Is it worth it? And you and the coat and shoes for the wife, and a bicycle on the boy's birthday. Just a rumor that was spread around town by the women and children. Soon we'll be shipbuilding. Well, I ask you, the boy said, Dad, they're going to take me to task. But I'll be back by Christmas. It's just a rumor that was spread around town.
bet it's sad that someone got killed in for saying that people get killed in the result of this ship building. With all the will in the world, diving for dear life, and we could be diving for Shipbuilding was dat en je hoorde inderdaad Chet Baker op de trompet. Volgende rubriek is een rubriek die ik heb bedacht omdat het anders het Nederlandse werk wat onderbelicht zou blijven. En ik vind dat in Nederland veel goede muziek wordt gemaakt en in België in ieder geval Nederlandstalige muziek, daar gaat het eigenlijk om. En in deze eerste aflevering is het misschien wel de beste taalkunstenaar van onze lage landen, vind ik persoonlijk, Spinvis. En die behoeft natuurlijk niet al te veel introductie. Ik denk dat van al zijn platen Dagen van Gras, Dagen van Stro mijn lievelingsplaat is. En in Ik wil alleen maar zwemmen hoor je naar verluid flarden uit gesprekken die Erik de Jong opving. Erik de Jong is dus de man achter het pseudoniem Spinvis. Hij zou gesprekken hebben opgevangen in het openbaar vervoer. En hij heeft ook een boekje waarin hij woorden en fladden opschrijft van dingen die hij hoort. En het klinkt ook in ieder geval zo, maar het is wel veel meer dan dat. Het is echt poëzie. Poëzie op muziek met super strakke, moderne, onmiskenbare Spinvis muziek. Dus
Luister nu naar Ik wil alleen maar zwemmen van Spinvis. Hey, ik heb geen probleem, ik heb alles gefixt. Ik wou nog iets zeggen, maar ik weet niet meer, dan was het zeker niks. De dag is nog jong, ze trilt in de zon. Ik tel de echo's in het trappenhuis, ik hoor iemand zingen. Hey, ik wil alleen maar zwemmen. De stad houdt zich dom, ze tikt als een bom. En als je omkijkt zie je net nog iets wat niemand had gezien. De stad kleedt zich uit, ze zuipt als een bruid. Ik hoor haar zingen, halleluja, halleluja, zingt ze heen. Ik wil niet horen wat de dokter dacht, of wat je doet als het zo door blijft gaan. Ik wil niet weten wat dat geintje nou uiteindelijk nog heeft opgebracht. Ik wil alleen maar zwemmen. Na, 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 na. Hey, ik heb geen probleem en ik vind niemand raar. Alleen maar zien hoe je de trap oploopt. Ik zit simpel in elkaar. Een man in de straat zegt, het is nooit te laat. Ik ben wel geen soldaat, maar ik weet hoe je trekken overhaalt. Hey, ik kan niet vechten en ik wil het niet. Ik hoef niks te eten, ik heb geen antwoord klaar. Ik heb ook geen plannen verder. Hey, je wou mijn auto lenen. Spinvis was dat. En dan wil ik verder gaan met een rubriek die ik genoemd heb Single Luck. Want ja, we hebben het de hele tijd over albums en platen. Maar waar zou het album eigenlijk zijn zonder de single? Gewoon een lekker op zichzelf staand nummer. En om een beetje pit in deze podcast te krijgen, want het is nogal veel laidback muziek volgens mij tot nu toe, heb ik hier voor jullie het, naar mijn mening, allerbeste rocknummer ooit gemaakt. En dat is All My Ghost van Frank Black and the Catholics. If I could live to be several hundred, I could take a walk and really wander, really wander.
Driving across the valley floor, going past a scene of gore, something that had ended here. Then I stopped in at a porno store, and I found among the pictures there a vision that was very fair. Just a moment from yesteryear, all I could do was stare. All My Ghost, heerlijk nummer. En een leuk detail is nog dat Frank Black eigenlijk alle muziek in de studio live op een tweesporenband heeft gezet. Dus eigenlijk helemaal niks heeft afgemixt, gewoon in één keer live op band. De ene gitaar op links, de andere gitaar op rechts. Echt een lekker nummer om mee af te sluiten. Dus ik zou zeggen, bedankt voor het luisteren en tot de volgende keer.